Zeeuwen in de rij voor nu nog goedkope benzine. Het gaat wel, denk ik, €1000 op jaarbasis schelen, ja. Het is nogal wat. Dat tikt lekker aan. Ja. En verder in deze Zeeland nu. Teleurstelling bij oppositie. Een eigen slavernijmonument stiekem geplaatst. Goedenavond. Morgen 1 juli is de datum dat er veel gaat veranderen. Het rijbewijs wordt duurder, de kinderbijslag daalt, maar ook worden de brandstofprijzen hoger. En dat laatste zorgde ervoor dat vandaag bij Zeeuwse tankstations, zoals in Goes, files ontstonden om nog snel even goedkoop te tanken. Ja, het scheelt zoveel, dan wil je toch nog wel even op het laatste moment even het alles eruit halen. En als je dan zo dichtbij aan het sporten bent, ja, waarom zou je dan nog niet even een rondje doen? Tanken wordt vanaf 1 juli duurder. Het kabinet gaat de tijdelijke korting op de brandstofaccijns namelijk niet langer verlengen. En dat betekent dat Zeeuwen vandaag allemaal nog even snel goedkoop gaan tanken. Veel Zeeuwser dan dit kan het niet, toch? Zo goedkoop mogelijk tanken. De adviesprijs voor een liter benzine wordt op 1 juli 13,8 cent duurder. De benzineprijs kruipt daardoor richting de €2,15 per liter. Diesel stijgt met 9,9 cent per liter en LPG met 6 cent per liter. Wat dacht u, mevrouw, snel nog even tanken voordat de prijzen omhoog gaan? Kwam toevallig zo goed uit, ja. Wat vindt u ervan? Ja, niet leuk natuurlijk. Gaat helemaal nergens over. Hoeveel gaat het nou eigenlijk schelen voor u? Nou, ik denk wel dat het... ik denk wel €1,60 per week. Het gaat wel, denk ik, €1000 op jaarbasis schelen, ja. Het is nogal wat. Dat tikt lekker aan. Ja. Gaat u dan op bezuinigen? Dat weet ik nog niet. Minder bonussen kopen, denk ik. En dan de files, want het is hier hartstikke druk bij het tankstation. Dat neemt u dan maar voor lief? Ja, dat neem ik voor lief, ja. Dat is toch gauw verdiend, denk ik dan. Per 1 juli, morgen dus, gaan de nieuwe prijzen in. En dat voel je in je portemonnee. Maar één voordeel, de files bij de tankstations, die zijn misschien dan wel verdwenen. De nieuwe coalitie in het provinciebestuur kan aan de slag. Vandaag is in Provinciale Staten het akkoord besproken van de coalitiepartijen BBB, CDA, SGP en VVD voor de komende 4 jaar. Voor de PvdA in Provinciale Staten was het een beetje een zure bijeenkomst, want als ze jarenlang in de coalitie zaten, zijn ze nu veroordeeld tot de oppositiebanken in de gezamenlijke fractie van PvdA GroenLinks. En op het Abdijplein staat verslaggever Pim van den Bergen. Pim, hoe beviel het de PvdA-leden, die nieuwe rol? Nou ja, het woord werd niet gevoerd door een PvdA, maar door iemand uit de fractie van GroenLinks, Eiling van der Spek, een nieuw statenlid. En zij sprak haar teleurstelling uit over de manier waarop deze coalitie, maar ook dit akkoord, tot stand zijn gekomen. We waren verbijsterd dat de BBB onze partij niet uitnodigde en daarmee een groot deel van Zeeland genegeerde gedurende de onderhandelingstraject. Na bijna 3 maanden wachten ligt er nu zonder enige vorm van transparantie een coalitieakkoord. U begrijpt dat wij kritisch zijn op het proces, voorzitter. Dit kan niet zijn wat we verwachten van een goed openbaar bestuur. Voorzitter, als ik kijk naar het college, dan constateer ik het volgende. Kennelijk is er binnen de coalities geen enkele vrouwelijke gedeputeerde te vinden. Ook in het management van de provincie en u zelf zijn ook man. Alleen de griffier is vrouw. Wat zegt dit over Zeeland? Dit kan en moet veel beter. Als fractie zien we enkele positieve punten in het coalitieakkoord. Ja, en die andere PvdA-leden van die fractie spraken zich natuurlijk ook zeer kritisch uit. Dus de omslag van coalitie naar oppositie gaat ze best makkelijk af. Ja, teleurstelling dus bij de PvdA en ook bij GroenLinks natuurlijk. Ja, waren er verder nog verrassende momenten tijdens het debat? Nou, niet echt. De coalitiepartijen roemden natuurlijk het akkoord en dus de linkse oppositie schoot er met hagel op. Wat kunnen we noemen? Slecht stikstofbeleid, te veel invloed van de boeren en te weinig aandacht voor de natuur. Ja, dan zijn zojuist natuurlijk ook de 5 gedeputeerden geïnstalleerd. Een paar minuten geleden kunnen we net geen beeld daardoor van laten zien. Ja, 5 gedeputeerden, dat is 1 meer dan de vorige periodes. Ging dat zoals gepland?
Nou ja, we weten dus sinds gisteren via de vragen van de SP dat zo'n extra gedeputeerde 1,7 miljoen extra kost voor de komende 4 jaar. Daar werd nog een beetje over gepraat, maar een meerderheid van de staten vindt dat eigenlijk wel prima. Dus we kunnen niet zeggen dat het een vurige middag was. Voor ons is het te hopen dat de komende 4 jaar er meer vuurwerk komt. We gaan het zien. Pim, dankjewel. De Middelburgse rechtbank heeft een 20-jarige Middelburger veroordeeld tot een boete en een rijontzegging nadat hij een motoragent aanreed. De boete is €500, de rijontzegging geldt voor 2 maanden. De Middelburger reed vorig jaar januari door rood op een kruising bij het Groene Woud in Middelburg, waarna hij dus die motoragent aanreed. De agent brak daardoor een sleutelbeen en scheurde een kuitspier. Een landelijke interne klachtencommissie van de PvdA onderzoekt een klacht binnen de PvdA-fractie in Vlissingen. De klacht is ingediend door fractievoorzitter Francis Oreel, die een mannelijke partijgenoot beticht van seksueel grensoverschrijdend gedrag. Het rommelt binnen de fractie, want deze week legde ook mede-raadslid Koen de Vries zijn functie neer vanwege onderlinge ruzies. Extinction Rebellion sluit zich morgen aan bij een demonstratie in Borselen tegen nieuwe kerncentrales in Zeeland. De demonstratie is een initiatief van onder meer inwoners uit de gemeente Borselen en van milieuorganisatie WISE. En er is een fietstocht en ook een protest op het Kalootstrand vlakbij de huidige kerncentrale in Borselen. En er wordt gezegd, het wordt een vreedzame actie. In alle vroegte vanochtend is op de Vlissingse boulevard stiekem toch een slavernijmonument geplaatst, in het geheim. De gemeente kwam er eerder niet uit of er zo'n monument moest komen en dus kwam het er niet van. Maar nu staat er dus toch een monument in Vlissingen. Een dag voor de gemeente en de provincie excuses gaan aanbieden voor het slavernijverleden. Dit is het nieuwe monument. Het staat pal naast de kanonnen die ooit werden gebruikt tijdens de slavernijhandel. Kunstenaar Zeus Hoenderop heeft er in het geheim maandenlang aan gewerkt. Ik heb hier een kom en aan die kom zit de ketting. En die druppels, dat is zeg maar het water, maar ook het bloed, zweet en tranen, wat het allemaal gekost heeft. Het monument is een lang gekoesterde wens van initiatiefneemster Angelique Duindam. Ze maakte zich als raadslid er hard voor, maar de gemeenteraad stemde vorig jaar tegen. Duindam liet het er niet bij zitten. Omdat Vlissingen het gewoon verdient. Dus nou ja, als de stad het dan niet doet, dan moet de burger het doen. Dus dan doen wij het. Voor een monument is wel een vergunning nodig. Die hebben ze niet. Toch is Duindam niet meteen bang dat het wordt weggehaald. Ze hoopt zelfs dat er binnenkort een bank komt rond het monument. Dan kun je nadenken over oorlog, maar vooral ook over vrede. Vrede in jezelf, vrede met de ander. Morgenavond om 7 uur wordt het slavernijmonument officieel onthuld. Ja, morgen, 1 juli, is het Kitty Kotti en viert Zeeland de afschaffing van de slavernij. En dat is live te volgen op Omroep Zeeland Radio en op onze website omroepzeeland.nl. Margot Mulder heeft de deur van het stadskantoor van Goes definitief achter zich dichtgetrokken. Ze was 4,5 jaar burgemeester van Goes en wordt volgende week al geïnstalleerd als burgemeester van Bergen op Zoom. Maar wat heeft Bergen op Zoom nou dat Goes niet heeft? We gingen met haar op pad in Goes. Deze Alberdastraat in de wijk Goese-Polder is bekend terrein voor vertrekkend burgemeester Margot Mulder. De afgelopen jaren bewandelde ze zo'n beetje alle straten in Goes in een zelf opgezet spel. We zijn in die ellendige coronatijd, toen je eigenlijk weinig kon, maar het wel belangrijk was dat je bleef bewegen, zijn mijn man en ik de alfabetwandeling gaan doen, hebben we het maar genoemd. Dus we zijn met de A begonnen en we hebben alle straten in Goes op die manier doorheen gelopen. Maar eerst dus alle straten die begonnen met een A, ja. En daarna B, C, D enzovoort. Ja. Mulder bleef ook na corona wandelen, waarbij het haar opviel dat er veel ruilkastjes zijn in Goes. Goedemorgen. Goedemorgen, hallo. Bij de boek aan het kijken. Ja, ik ben even aan het snuffelen, dat vindt u niet erg, hoop ik. Nee, natuurlijk niet. Onverwacht de burgemeester op de stoep. Ja, ik schrik er ook een beetje van, maar het is wel leuk natuurlijk dat ze zo even in de wijk is. Maar de burgemeester gaat weg, hè? Al eigenlijk na korte tijd. Ja, eigenlijk wel jammer, want ik vind dat ze het heel goed doet. Heel sociaal en betrokken bij de mensen en dat vind ik heel fijn. Veel Goesenaren vinden het daarom jammer dat Margot Mulder niet eens 1 termijn volmaakt in Goes en terugkeert naar Brabant. Wat biedt Bergen op Zoom wat Goes niet heeft? Goes biedt alles, dus dat is niet de vergelijking.
Dat klopt, maar ik heb natuurlijk een Brabantse achtergrond. Dus ik had in mijn hoofd, ik ben 54, om ooit weer eens terug te gaan naar Brabant en dan naar de stad. Nog een laatste blik dan op de Goese binnenstad. Die was kort geleden nog het toneel van Roze Zaterdag. Dat pikte Mulder op de valreep dan toch nog maar even mooi mee. In de landelijke media werd benadrukt dat het evenement betaald werd door de ondernemers, omdat de gemeente vanwege religieuze redenen geen subsidie gaf. Goes werd toch een beetje als een soort staphorst neergezet. Ja, dat is echt complete onzin. De gemeenteraad in Goes heeft zelf met grote meerderheid een motie aangenomen om Goes Marketing te vragen het te organiseren. Dus daarmee was er een groot draagvlak. En dat er niet een 100% draagvlak is, dat is nergens in Nederland. Dat was ook niet in Den Bosch toen ik daar als wethouder nog de Roze Zaterdag meemaakte. Goes is inderdaad zeker geen staphorst, maar Mulder schuift na een kleine 5 jaar in Goes actief te zijn geweest dus toch een stukje naar het oosten op, naar Bergen op Zoom. Ja, het komt wel mooi bij elkaar. Ik heb ook gezegd waar Brabant, Zeeland kust. En dat is, voor mij komt het daar bij elkaar. Mijn bestuurlijke jaren in Brabant, mijn bestuurlijke jaren hier. En nu zo op de Brabantse wal. En ja, ik hoop ook echt dat ik daardoor die verbinding kan leggen tussen Brabant en Zeeland. Dus voor mij valt het nu in elkaar. Vanmiddag waren er enkele stapelwolken naast zonnige momenten. En plaatselijk kwam het tot een enkele lichte bui, maar op de meeste plaatsen bleef het droog. Vannacht en morgenochtend is het opnieuw regenachtig. Later klaart het op, maar echt lekker warm wordt het niet met 18 tot 20 graden. Zondag die wordt dan wel weer beter. En meer Zeeuws nieuws op onze app en op onze site. Tientallen boerinnen uit West-Zeeuws-Vlaanderen bijvoorbeeld kwamen bij elkaar in Aardenburg om te praten over veiligheid op het platteland. Het ging over bijvoorbeeld dumpingen van drugsafval in het buitengebied en ook over diefstal van peperdure GPS-systemen voor tractoren. Dat dus op onze app en op onze site. En tot zover deze Zeeland Nu op tv. Heel graag tot morgenavond bij een nieuwe Zeeland Nu. Dan ook met het weekoverzicht. Alvast een fijn weekend.